Het westelijk pad van de Poaten is verliezen hier al opknapt, maar daar kan het poefvast net bij blijven, vindt de gemeente Littense-Radiel die het eigenaar is van de Poaten. Het is gevaarlijk, mensen kunnen er eens net meer wezen en we hebben altijd op de Bopperseel weer altijd een uitstalling en dat is net meer vertrouwd. Het is een kwestie van als die Poaten die overeind houden willen, dan moet er in investeerd worden. Er wordt meer dan €30.000 in de Poaten stutsen. Het is vooral voorwerk. De stations worden altijd dingen vervangen worden met wat de balconstructie en zo. En daar kan het. Maar via het grootste pad gaat op om het uithalen van de vogels en het weer opnieuw voegen. Maar de oude vogels die erin zitten en dan moet ik stenen vervangen worden, die stukken verder binnen en zo wat. Littense-Radiel hier goedkeeper uit West tot zij het gebouw oordien aan een monumentenstichting. Maar daarvoor moet de groen onder de Poaten oorkocht worden van de adellijke eigenaar. En dat slag het net. Hij vreegt zo'n onbiedere prijs van een PFJ-kantometer grond. Dat is te gek. Wij houden de poort strak wat dat ongeveer. En er kan ik net langer meer wachten worden op die groen. Er moet nou wat gebeuren. Er komt het 2 moen en de tjerkentour van Jeste Wierm je toch een hier lange wachtje op restauratie.